Ik was een jochie van een jaar of 10 denk ik. Dus zo lang is hij al, ik ben nu 46, dus zo lang is hij al in ons bezit. Dus ja, hij is wel speut, maar je kunt zien de olderdomsvlekken komen toch weer erheen. Maar dat maakt hem juist mooi, vind ik. Dat geeft hem die charme die zo'n old trekker. Je kunt zien dat hij wat gedaan heeft. Dat vind ik mooi. Het is een verdamper. Deze kop die zit helemaal vol met water. Er zit wel 50, 60 liter water om het hele motorblok heen. Dus er zitten geen ingewikkelde pompen of radiateurs op die lek kunnen raken. Er zit gewoon een hele klok water in en die verdampt die. Dus je moet af en toe wel eens even bovenin kijken of er nog water in zit. Want ja, als het op is, dan loopt die vast. En die colafles is vast net uit 1952? Nee, die is iets recenter. Maar dat is ook, je noemt het een colafles, maar dat is eigenlijk een milieufilter. En die is ervoor, er blijft wel eens wat gasolie over u te verstoven. En dat drupt hier dan in het filter. En als dat te vol zit, dan kip ik dat zo weer in de tank. En dat is optimaal hergebruik van grondstoffen. Hè? Dus ja. Hij wil goed doen hij toch? Daar heb ik heel goed over nagedacht. Ja, daar kunnen ingenieurs nog wat van leren. Want wat vieren je als je erop zit? Nou, ik weet nog, mijn vader die is overleden 14 jaar terug. En de eerste keer toen ik hem bij mijn moeder uit de schuur haalde en ik hem weer startte, toen kreeg ik weer dat gevoel van de kleine jochie die op het spartbord zat, naast mijn vader. En dat vond ik mooi. Is dat heel gevaarlijk, hè? Nee, dat valt wel mee. Kijk, hij is maar aan de zijkant bedelen zo. Kijk, je moet niet zo doen, want dan wordt hij aan de binnenkant ook helemaal rood hier. Dat moet eigenlijk niet. Gewoon aan de zijkanten. Even wachten dat hij er weg is en dan gooi je hem erin. En klaar. Ik ben de haan niet kwijt. Ik ben wel wat holt in de KGLM, maar ik hoef de haan er niet, die om er niet bij in. Maar dat is wat je door houtkloof in de stelling werven? Ja, nou eigenlijk ja, ik stookte altijd wel holt. En want holt kachel in huis. Maar sinds vorig jaar hebben we een hout-cv. Dus wij stoken nog iets meer holt. En ik wil wel vooruit hebben, want holt moet toch 2 of 3 jaar drukken voordat je het in de kachel kan doen. En ik deed het altijd nog met de bielen. Ja, zei ik al, sportscholen, daar ben ik niet zo van. Dus dat was mijn sport. Maar als je dan zoveel cups moet hebben, dan wordt het met de bielen toch ook wel wat een beproeving. Ik denk, dat moet ik wat anders voor verzinnen. Toen zag ik dit ding, of iets vergelijkbaars, zag ik op YouTube in Amerika. Ik denk, dat is het. En daar heb ik ook gelijk een functie voor die older trekker, want daar heb ik eigenlijk niet machine voor. Ik denk, dat ding is leuk om wat met te doen. Nou ja, zodoende is dat idee gekomen. Dus en wat is het voor apparaat dan? Ja, het is een older Huipers een Nieuw-Holland. En het grappige is, mijn zoon heet ook net, dat is mijn vader Harry. En die vindt het ook wel leuk om een ritje te doen op dat ding, met oldtimer treffens en zo. Dus ja, Harry van Schaik zit weer op het trekker. Dat vind ik mooi. Wij hebben een groepje jongens hier uit de buurt en die zijn allemaal wel gek op oude trekkers. En dan gaan wij naar toertochten toe, overal in de omgeving waar wat te doen is. Daar gaan we met de zomerdag, dan gaan we er met de jongens op uit. En ik vind het wel mooi, want die trekker is van mijn opa geweest. Dus dat is ook een beetje mijn hobby geworden, als het ware. Dus de trekker van Heid had een mooi plakje gekregen, zei. Ja, die had een hele mooie functie gekregen. Die merkt eigenlijk nog in een boel uren zo. Ja. Dus die gaat net voort? Die gaat niet weg, nee. Nee, en dat kan ook eigenlijk niet, hè, want hij moet eigenlijk, hij moet ook weer verder gaan in onze familie. Dat is ook mooi vinden dat hij straks 100 jaar in de familie is, wie zal het zeggen.